In het ziekenhuis met een zonneslag in Barcelona. Budget vakantiepret wordt budget vakantiepech. Behalve met Europassistance, de reisverzekering op jouw maat. Infofiche en voorwaarden op europassistance.be. Hoe hou ik mijn zaak in stand als ik in een burn-out beland? Zit je als zelfstandige met vragen over je inkomen wanneer je uitvalt? En beschermt je bij fysieke en zelfs mentale klachten? Jouw geluk je leven lang. En verzekeren en beleggen. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Ik dobbel een 3. 1, 2, 3 en ik beland op de Meijer. Ik koop de straat, zet er een Zara-winkel neer, een nieuwe gym en een hogeschoolcampus. Het klinkt misschien als een spelletje Monopoly, maar in Antwerpen is het gewoon realiteit. Van het duurste hotel tot de grootste Zara ter wereld. Achter steeds meer grote vastgoedprojecten in de stad zit opvallend vaak een Limburgse naam. Bart Bijnens, economiejournalist van Het Belang van Limburg. Jij hebt je de laatste dagen verdiept in de Antwerpse vastgoedsector. Limburgse families spelen daar al langer een rol van betekenis, maar nu lijken er 2 nieuwe Limburgse families stevig hun intrede te doen. Vertel eens even. Ja, ik ben altijd al een beetje geïnteresseerd geweest in de vastgoedsector, omdat dat toch voor een groot stuk onze openbare ruimte vormgeeft en omdat daar gruwelijk grote financiële bedragen in omgaan. Toen ik hoorde dat er een aantal grote nieuwe projecten gepland waren in en rond de Meijer in Antwerpen, ging ik eens kijken wie die projecten in gang gezet had en wie daar de ontwikkelaars van waren. En het is al langer bekend dat je daar een aantal grote spelers hebt, zoals Haaien en de familie De Vocht-Odeurs, waar we het straks over gaan hebben. Maar plots doken daar ook de bekende vastgoedfamilies uit Limburg op, de families Machiels en Thans, die daar blijkbaar de grootste Zara ter wereld aan het neerzetten zijn op dit moment. En toen was mijn nieuwsgierigheid gewekt en zijn we eens gaan wandelen over de Meijer en de Groenplaats. En zijn we toch teruggekomen met leuke verhalen, goede beelden en indrukwekkende bedragen in ieder geval. En dat vertaalt zich in een strafartikel dat je nu al kan lezen in de HBVL-app. Misschien heel even over die familie Machiels en Thans. Voor wat zijn ze gekend? Ja, de familie Thans is in Limburg vooral bekend onder de merknaam Colmond. Zij ontwikkelen zeer veel vastgoedprojecten in heel de provincie, in onze binnensteden. In Hasselt hebben ze hun hoofdkantoor aan de Havermarkt. En ze zijn bekend van talloze vastgoedprojecten in onze provincie, ook buiten onze provincie. Ze hebben de laatste jaren zeer goed geboerd. Er is toch wel een goede boterham te verdienen in de vastgoedsector. Een leuk detail daarin is dat ze op een gegeven moment met hun geld zelfs een pand op de illustere Grote Markt in Brussel gekocht hebben. Dus wie nog eens een toeristisch uitstapje naar Brussel maakt, kan altijd op de Grote Markt tussen de chique historische panden het huis nummer 26 gaan zoeken. Dat is dus Limburgse eigendom. De familie Machiels, die is nog gekender, denk ik, maar zij zijn vooral bekend voor hun investeringen in eerste instantie historisch gezien in het verwerking van afval. Het beruchte Remo-stort is van hen. Maar ze hebben zich langzaamaan toch ook ontwikkeld in een innovatief bedrijf dat ook bezig is met hernieuwbare energie, met bedrijfsvastgoed. Port of Limburg bijvoorbeeld is een van hun laatste gekende projecten, maar ze zijn ook in Zuid-Amerika bezig met de verwerking van afval en grote installaties rond milieubeheer en hernieuwbare energie. Maar ook zij hebben uiteraard vastgoedpoten en één daarvan is de vastgoedpoot die nu op de Meijer aan de slag is onder de naam Urbicoon. Ja, en dat gaat dan specifiek over het Meijer Corner project? Dat is de basis daarvan, ja, inderdaad. Het Meijer Corner project is een gigantisch project. Wie eens op een dag op de Meijer gaat winkelen, moet maar eens kijken op de hoek van de Jezusstraat en de Meijer. Daar is bouwbedrijf Basics, ook een van de hele grote namen uit de sector, onder andere bekend van het bouwen van voetbalstadions. Die zijn daar een gigantisch gebouw aan het zetten. Het staat voor een stuk achter een stelling, dus je kunt het niet helemaal zien, maar toch zie je dat er vooruitgang geboekt wordt, dag in dag uit. En de grote trekker van dat nieuwe Meijer Corner project is een nieuwe Zara.
En die is in de markt gezet als de grootste Zara ter wereld. Wat toch wel indrukwekkend klinkt, want er zijn al wat grote Zara's in de wereld. Wie ooit eens in Rotterdam geweest is bijvoorbeeld, ziet daar een gigantische winkel van de Spaanse retail-gigant. In Birmingham in Engeland zou de grootste tot nu toe zijn. Maar met een winkeloppervlakte van 14.500 vierkante meter en 3 verdiepingen, waarvan 1 ondergronds, zou dit de grootste ter wereld moeten worden. En dat is opmerkelijk omdat Zara al een fantastisch pand heeft op de Meijer in Antwerpen. Daar schuin tegenover eigenlijk zitten zij in een echt oud stadspaleis. Ik denk dat het niet de grootste, maar wel de mooiste Zara ter wereld is. Maar ze gaan dus verhuizen. Ze steken de straat over en komen daar in een Limburgs pand terecht. Ja, nu die cijfers, 14.500 vierkante meter, gigantisch pand. Het is natuurlijk zeer handig dat het ook direct verhuurd is. Heb je zicht op wat zo'n project eigenlijk opbrengt? Dat is natuurlijk iets moeilijker om te achterhalen. Eén ding dat al die vastgoedfamilies bindt, is dat ze zeer discreet zijn. Ik heb voor mijn artikel nu ook bij de familie Machiels een interview aangevraagd, maar daar krijg je eigenlijk gewoon geen antwoord op. Nu, de Meijer is afwisselend met de Nieuwstraat in Brussel. De cijfers springen alles over elkaar, ze doen alles haasje over, maar is de duurste winkelstraat in ons land. En er wordt toch gezegd dat als je de volledige prijs zou moeten betalen, dat Zara 24 miljoen euro per jaar aan huur zou moeten betalen. Maar uiteraard worden daar kortingen onderhandeld en zo. Dat is veel geld. Anderzijds, als je dat vergelijkt met winkelstraten in Engeland, in Frankrijk, in Italië, zijn dat nog redelijk schappelijke prijzen. Maar het gaat natuurlijk om gigantische bedragen. Ja, en dat geeft ook misschien aan waarom dat net Antwerpen gekozen wordt voor de grootste winkel van Zara ter wereld. Ja, inderdaad. Het is een winkelstad, maar anderzijds zijn de prijzen daar voor hun misschien nog net betaalbaar. Ja. En naast deze indrukwekkende Zara-winkel komt er ook een nieuwe campus. Ja, de Karel de Grote Hogeschool, die zitten op dit moment nog op de Groenplaats. Mensen die de Groenplaats in Antwerpen kennen, die weten dat misschien. Als je met je gezicht naar het Hilton en de Grand Bazaar staat, ligt rechts op de hoek, richting Nationale Straat, een mooi gebouw, een hogeschoolgebouw. Dat gebouw wordt dus binnenkort ook verbouwd, is verkocht. En de studenten die daar zitten, die verhuizen dus naar de campus Meijer van de Karel de Grote Hogeschool. Dus in dat Meijer Corner project komt ook een campus voor, ik geloof ongeveer 6000 studenten en 650 personeelsleden. Midden in de stad, wat natuurlijk een prachtige locatie is nog altijd voor die studenten. Ja, iets om naar uit te kijken inderdaad voor de studenten. Hè. Nu, je bent ook zelf ter plaatse gegaan en je kan eigenlijk bijna spreken van een soort van Limburgse corridor tussen het Astridplein en de Groenplaats. Ja, dat is eigenlijk wel mooi symbolisch. Hè. De stad Antwerpen heeft bekendgemaakt dat ze de Meijer willen gaan heraanleggen, dat er meer beleving moet komen, dat het ook een soort van groene corridor wordt vanaan de Keizerlei tot op de Groenplaats. En het is eigenlijk heel symbolisch als je die corridor afwandelt. Dus je begint, je steekt de Keizerlei over, komt op de Meijer, dan krijg je eerst nog de Teniersplaats. En het eerste gebouw dat je tegenkomt op die Teniersplaats is ook een Limburgs gebouw. Is ook van Thans Urban Landmarks. Dat is een gebouw, als je de Meijer opwandelt, rechts, een witte blok, gerenoveerd, met op het gelijkvloers een jumbo. En ook weer grappig, op de eerste verdiep zit een Moose Gym, wat ook een Limburgs bedrijf is van Rob Simons, die ondertussen zijn gym-imperium aan het uitbreiden is. Dus je begint die corridor met een Limburgs gebouw. En als je die helemaal afwandelt, het laatste gebouw op de Groenplaats dat je tegenkomt, is dus dat huidige Karel de Grote gebouw. En dat is nu dus ook eigendom van de groep Machiels, van hun Urbicoon vastgoedpoot. En zij gaan dat, eens de studenten daar weg zijn, ook helemaal verbouwen, renoveren. Met een oppervlakte van 12.000 vierkante meter gaat dat dienen voor, vermoed ik, luxe appartementen en winkels op het gelijkvloers. Dus eigenlijk heb je van begin tot einde echt wel sprake van een Limburgse corridor, maar in het midden gebeurt er ook nog iets frappants. Ja, het is eigenlijk een leuk detail. Net voor je aan dat Karel de Grote gebouw bent, is links een apotheek, de Europa-apotheek. En het grappige is dat dat ook een Limburgse handen is, namelijk van de groep Mees. De apotheker Mees uit Schulen, die nu een hoofdkantoor in Sint-Truiden heeft, die heeft ondertussen 30 à 35 apotheken in zijn groep zitten. En de apotheek op de Groenplaats hoort daar ook bij. Dus de corridor is echt helemaal Limburgs. Ja, helemaal compleet. Ja, inderdaad.
Naast onze 2 nieuwkomers zijn er natuurlijk ook heel wat andere Limburgers actief in Antwerpen. Een van de bekendsten is misschien wel Jules Haaien. Wat kan je over hem vertellen? Dat is echt wel een onwaarschijnlijk verhaal. Hè. Jules Haaien is een Julot, voor de vrienden naar het schijnt trouwens, is een voormalig esthetisch chirurg uit Hasselt, die op een bepaald moment beslist heeft om zich wat met vastgoed bezig te houden. Hij is getrouwd met een telg van de Freins-familie, de Genever-familie. Dus volgens sommige bronnen zou hij daar ook zijn startkapitaal gehaald hebben, maar ik denk dat dat startkapitaal toch vooral uit zijn eigen neus voor zaken gekomen is. Maar op een bepaald moment heeft hij een paar panden in Antwerpen gekocht die er eigenlijk niet meer zo goed aan toe waren. Eén op de Frankrijklei, maar vooral de zogenaamde Schuttershofstraat. Daar is hij aan de slag gegaan. De Schutterhofstraat is een straat die parallel loopt met de Meijer. En in de tijd dat Jules daarmee begon, was dat een straat die eigenlijk een beetje onderkomen was. En na een tip van een vriend heeft hij daar blijkbaar een pand gekocht, heeft hij dat gerenoveerd en was zijn idee van, als ik hier nu eens de chique merken zou kunnen aantrekken die Antwerpen als winkelstad op dit moment ontbeert, dan moet hier toch wel geld mee te verdienen zijn. Dus de legende vertelt dat Jules eigenhandig met een voorstel naar Hermès in Parijs gereden is, dat hij hen voorgesteld heeft om aan een belachelijk lage prijs dat pand in te nemen en dat Hermès nog toegehapt heeft ook. En dat is dus het begin geworden van een enorm vastgoedimperium, nu onder de naam Haaien Paris in alle winkelstraten van onze steden te zien. Ook wie hier in Hasselt bijvoorbeeld door het stad wandelt, zal verschillende borden zien hangen te huur, Haaien Paris vastgoed. En toen Hermès zich daar vestigde, toen zijn een aantal andere bekende merken gevolgd met het idee van, ja, als zij daar zitten, willen wij ook in de buurt zitten. Dus je had daar dan Chanel en Jimmy Choo en noem maar op, Delvaux zit daar nu ook nog. Een aantal bekende Rolex kun je daar kopen in de Schutterhofstraat. Dus die straat heeft zich op redelijk korte tijd helemaal ontwikkeld tot de chique winkelstraat van Antwerpen. En in de omgeving daarvan is Haaien dan panden blijven bijkopen en heeft hij alsmaar meer geld verdiend. En naar verluidt zou hij nu in Antwerpen alleen een 60-tal winkelpanden in bezit hebben, die hij verhuurt aan bekende merken. Ook Torfs zit daarin, de Primark zit daarin. Dus het is echt een gigantisch imperium geworden. Jules is ondertussen zelf een kwieke 80er, 586 denk ik is hij, maar naar verluidt, volgens vrienden van hem, maakt hij soms nog een wandeling met de rolstoel door het centrum om te kijken hoe het is met zijn panden. Ja, en dat is echt wel een mooi voorbeeld van zijn zakelijk inzicht waar je over sprak. Haaien investeert, zoals je zegt, via zijn vastgoedbedrijf Ablon verder in Antwerpen. Zo kocht hij in het begin van het jaar ook de iconische stadsfeestzaal op de Meijer voor €50 miljoen. Zijn er nog andere iconische gebouwen in het portfolio van Haaien? Ja, de Stadsfeestzaal is natuurlijk het nieuwste project waar veel mensen zich vragen bij stellen, want er zijn al veel pogingen gedaan om van dat fantastische gebouw een winstgevend project te maken. Op dit moment is het een winkelgalerij, heel mooi, heel gezellig ook. Zijn er nog iconische gebouwen in zijn portefeuille? Absoluut. Wie een beetje verder van de Stadsfeestzaal richting Groenplaats wandelt, komt op een gegeven moment aan een hele rij Haaien-gebouwen. Dat begint met de Primark en eindigt met het Eagle Star-gebouw. Wie eens omhoog kijkt op de Meijer ziet op de hoek met de Huidevetterstraat een heel mooi 100 jaar oud gebouw met een bronzen koepel en een fantastisch mooie adelaar op het dak. Dat is een 100 jaar geleden gebouwd door de Engelse verzekeringsmaatschappij Eagle Star en zit nu ook in de portefeuille van Haaien en hij verhuurt dat ook gewoon als winkelpand vandaag. Niet iedereen is zo blij met de komst van vastgoedmagnaten zoals Haaien. Er zijn heel wat Antwerpenaren die vrezen dat ze straks geen plek meer kunnen kopen of huren in het centrum. Waar gaat het juist over? Ja, uiteraard hebben die grote en dure vastgoedprojecten hun gevolgen op de omgeving van Antwerpen Centrum. Dus dat is zoals een beetje als een olievlek, dat breidt zich uit. De prijzen in de omgeving worden duurder. Dus het wordt voor de gewone Antwerpenaar uiteraard alsmaar moeilijker om daar zelf een pand te verwerven om in te wonen. En er komt ook wel wat protest tegen. Er bestaat nu een actiegroep, Stop Uitverkoop Antwerpen. En die hebben schrik dat dit nog alsmaar verder gaat. Want er zijn nog wel een aantal iconische gebouwen te koop in Antwerpen Centrum. En ze vrezen dat die ook allemaal in handen gaan komen van die vastgoedmakelaars.
En die mensen van die actiegroep die roepen op dat de stad hun eigen patrimonium zelf in handen zou nemen, het ontwikkelen en het eventueel ter beschikking stellen van kunstenaarsgroepen, van inwoners die daar zouden kunnen gaan wonen. Dus er beweegt wel iets, dat is wel duidelijk. En eigenlijk typisch ook voor een grote stad. Hè. We zien dat in Londen en andere grootsteden ook. Een soort van gentrificatie, waarbij men steeds meer panden en dergelijke opkoopt, waarbij het moeilijker wordt voor mensen, kunstenaars, om zelf een plekje te bemachtigen. Dat is typisch voor wijken in steden die zich ontwikkelen. Je moet daar niet verder dan in ons eigen Hasselt voor gaan, waar plots een bepaalde wijk populair wordt bij mensen met een beter inkomen. En dan zie je de vastgoedprijzen daar enorm stijgen. En natuurlijk, die vastgoedprijzen die zijn de laatste jaren echt naar de sterren geschoten door het feit dat geld op een gegeven moment heel goedkoop was. De rentes stonden laag. Dus die vastgoedpromotoren die hebben echt gigantisch veel geld verdiend. Die hebben hun gebouwen heel hoog in de markt gezet. En daar waren ook nog altijd kopers voor. Dus er zijn voldoende mensen die dat geld in hun portefeuille hebben. En dat heeft gevolgen voor de mensen die dat niet hebben. Die moeten dan uitwijken naar andere wijken, uiteraard. Iret Development zal het grote publiek natuurlijk weinig zeggen, maar het bedrijf is eigenaar van enkele bekende panden in het Antwerpse. Van de Botanic Sanctuary Hotel tot de Grand Bazaar en het Hilton op de Groenplaats. De drijvende krachten achter het bedrijf zijn Antwerpenaar Erik de Vocht en de Limburgse Marise Audeurs. Wat weten we juist over hen? Ja, dat is ook wel een heel speciaal verhaal en daar hebben we natuurlijk even moeten zoeken naar de Limburgse link. Erik de Vocht is in het Antwerpse een zeer grote naam in de projectontwikkeling. Je hebt de gebouwen al opgenoemd die hij in portefeuille heeft. Nog een heel straf verhaal is dat hij jaren geleden het oude en verkommerde postkantoor van Berchem X gekocht heeft voor 22 miljoen euro. Hij heeft dat helemaal gerenoveerd en dat is nu een schitterend complex van appartementen en kantoren. Hij heeft het naar verluidt voor 270 miljoen euro verder verkocht. Nu, op een bepaald moment heeft Erik de Vocht in het centrum van Antwerpen een oud klooster omgebouwd naar het Botanic Sanctuary Hotel. Een 5-sterren plus hotel. En daar is zeer veel rond te doen geweest. Enerzijds is dat natuurlijk een heel positief verhaal dat een wereldstad als Antwerpen zo'n project in zijn centrum krijgt. Maar anderzijds hield hij niet altijd rekening met de geldende normen en durfde hij daar alles een metalen poort of een afsluiterraster zetten op de plekken waar dat eigenlijk niet mocht. Er werd daar vrij veel over geschreven plots. Terwijl over Erik de Vocht was tot dan toe nog niks geweten. Er bestaat 1 foto van de man die genomen is tijdens de voorstelling van een project in Charleroi, waar hij met Paul Magnet op de foto staat. Maar in die artikels die in die tijd over hem verschenen, dook ook de naam Marise Audeurs op, zijn partner. En de naam Audeurs die klonk wel heel Limburgs, dus ik ben eens gaan uitzoeken wie zij eigenlijk is. En zij is eigenlijk zijn compagnon de route. Ze zijn een kleine 20 jaar, denk ik, een koppel, of werken in ieder geval al zo lang samen, want zij duikt sinds die tijd op als bestuurder in de vennootschappen die worden opgericht als zij een vastgoedproject opstarten. Maar Marise Audeurs is geboren en getogen Limburgse. Ik heb haar geboortebericht gevonden in de krant van 7 juli 1956. Het Belang van Limburg publiceerde toen nog alle geboortes. En dat is de enige plek waar je haar naam terugvindt. Namelijk op een geboortelijst in de krant en later nog bij een overlijdensbericht toen haar schoonmoeder gestorven is. En zij is dus samen met Erik de Vocht de drijvende kracht achter dat Botanic Sanctuary. Er wordt gezegd dat het haar droomproject is zelfs. Zij heeft zich ook helemaal bezig gehouden met de inrichting van dat fantastische hotel. Er werken op dit moment ook heel veel Limburgers die zij daar naartoe gehaald heeft. Mensen die hier bijvoorbeeld vroeger in La Butte au Bois gewerkt hebben en die nu voor haar aan de slag zijn in Antwerpen. Net als Jules Haaien is Erik de Vocht op dit moment een 80er, dus wordt er heel veel gespeculeerd over zijn opvolging. Hij heeft uit een eerste huwelijk 2 dochters waarvan gezegd wordt dat ze niet geïnteresseerd zijn in de overname van het bedrijf. En nu wordt er plots gekeken naar de zoon van Marise Audeurs uit haar eerste huwelijk, Jo Gielen, dus ook een volbloed Limburger, want hij heeft vroeger bij Democo in Hasselt gewerkt nog. Als dat zo zou zijn, dan gaat dus die hele vastgoedpoot van Erik de Vocht ook over in Limburgse handen. En dan kunnen we zeggen dat vanuit de parking de hele stad bestuurd wordt. Het is inderdaad een mooi bruggetje. Nu als we gaan kijken naar Iret Development, wat zit daar nog allemaal in de portefeuille?
Wel, ik ben gewoon eens even gaan kijken op hun website. En daarin vertellen ze heel fier dat ze op dit moment al 1 miljoen vierkante meter aan vastgoed ontwikkeld hebben. Maar dat is niet alleen in Antwerpen. Ze hebben ook in Charleroi een groot project ontwikkeld, wat die stad echt wel opnieuw een boost gegeven heeft. Dus dat moet je hen dan ook nageven. In Brussel zijn ze betrokken geweest bij de opstart van Toeren Taxis. Ook daar hebben ze eigenlijk een verloederde wijk terug leven ingeblazen. Dat is later overgepakt door Akkermans en Van Haren, maar dat is nu echt een bloeiend deel van de stad Brussel. Dus ze komen zelf aan 1 miljoen vierkante meter ontwikkelde ruimte en ze beweren, en dat zal ook wel kloppen, dat er nog 400.000 vierkante meter in aanbouw is. Naast Toeren Taxis in Brussel en Rive Gauche in Charleroi zijn er ook wel wat andere projecten met toch wel wat weerklank. Ja, Erik de Vocht is niet alleen in België actief geweest. Ik heb een notariële akte teruggevonden uit het jaar 2009, opgesteld door een notaris in Cannes, waarbij een vennootschap werd opgericht, waarbij de Vocht en zijn partner Maurice Audeurs de bedoeling hadden om vastgoed in het Zuid-Franse Cannes te verwerven. En naar verluidt, mensen die het kunnen weten, hebben mij verteld dat er op de Croisette in Cannes, bekend van het filmfestival bijvoorbeeld, tientallen appartementen van hen zouden zijn die zij daar verhuren. Dus ze zijn niet alleen actief in België in ieder geval. Ja. Onlangs verbleef wereldster Dua Lipa ook in het befaamde Botanic Sanctuary Hotel. Je hebt het er net al even aangehaald, er is ook wel heel wat te doen soms rond vergunningen en dergelijke. Ja, dat klopt. De Vocht is al een paar keer in aanraking gekomen met stedelijke overheden. Dus de Botanic Sanctuary is natuurlijk vaak heel positief in het nieuws, gelukkig maar, vanwege de fantastische restaurants die er gevestigd zijn en de fantastische service die er geboden wordt, wereldsterren die er komen overnachten, zoals je zelf aanhaalt. Dua Lipa, tijdens haar show in Antwerpen vorige week is ze er blijven overnachten. Maar heel recent is er opnieuw een vergunning voor IRED geweigerd, omdat ze nog 3 aanpalende panden ook in het project wilden betrekken. Leegstaande huizen weliswaar, maar huizen met een zekere historische waarde, die ze ook wilden ombouwen tot kantoorruimte en nog een extra café, restaurant. Dat kwam in aanraking met de Antwerpse bouwcode en de bevoegde schepen. Patrick Jansen heeft de vergunning geweigerd. En dat was niet de eerste keer dat er een stedenbouwkundig akkefietje is tussen IRED en de stad Antwerpen. Dus waarschijnlijk moeten ze toch een soort van samenlevingscontract met elkaar gaan opstellen, want de ambitie bij de groep IRED, de Vocht en Audeurs, die is er nog altijd. Maar anderzijds kan ik me voorstellen dat de stad ook wel bepaalde richtlijnen moet opleggen om het historisch centrum te vrijwaren. Ja, het zal een lastig evenwicht zijn om te vinden, maar natuurlijk werkgelegenheid en dergelijke, het brengt de stad ook heel wat op natuurlijk. Dat is ook zo. Het zijn boeiende projecten om vanuit Limburg naar te kijken, wetende dat het met Limburgs geld gebeurt. Ja, het is inderdaad straf om te zien hoe dat de Limburgse vastgoedfamilies mee de Scheldestad ondertussen vormgeven. Bart, heel veel bedankt voor je uitleg. Mocht je nu het volledige artikel willen lezen, dan kan dat via onze HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.